Ik heb gezien dat we in 1919 eigenlijk zijn opgestart. En dat is gebeurd in Hasselt, op de Grote Markt, waar je op de hoek met de Maastrichterstraat het café De Drie Pistolen hebt. Daar zijn dus een aantal aannemers en leveranciers van bouwmaterialen samengekomen. En die vonden dat het nodig was dat er een syndicale kamer der bouwnijverheid van Limburg zou opgericht worden. Wat ik alleszins een heel belangrijk gegeven vind, als ik achteraf kijk naar wat ik heb kunnen realiseren, is de oprichting van de Jongerenkamer. De Jongerenkamer, netwerking, opleiding. De jongeren zijn betrokken geworden en zijn eigenlijk de stuwende kracht geworden van de Confederatie Bouw. De belangrijkste troef die ik vandaag de dag binnen onze organisatie merk, is dat we eigenlijk een organisatie zijn die wat heel kort op de bal speelt en die wat eigenlijk een luisterend oor heeft naar onze ondernemers. Onze ondernemers is eigenlijk onze eerste klankbord en we proberen eigenlijk hun wensen en verzuchtingen te vertalen naar onze belangengroepen, naar onze stakeholders. We zijn 5 jaar geleden begonnen met onze bouwtrainingsdag op de allereerste dag na de bouwstop in het winterverlof. Ja, klopt. En ik weet nog goed dat we het samen eigenlijk een stukje mee in de markt hebben gezet en we dachten van, als we daar nu 200 mensen in vorming en opleiding krijgen op de eerste dag, waren we al eigenlijk heel tevreden. En vandaag, we hebben onmiddellijk gescoord met bijna 850 mensen. En vandaag de dag is het eigenlijk na 5 jaar bijna een vanzelfsprekendheid geworden dat we de eerste dag na de bouwvakantie in de winterperiode, dat we starten met vorming en opleiding, eigenlijk competentieverhogend voor onze mensen. We hebben dus op het vlak van de arbeidsmarkt, op het vlak van de technologie, hebben we een enorme evolutie meegemaakt. En die zal zeker niet stilstaan. We zien het BIM-verhaal, we zien het Lean-verhaal, we zien de drones op ons afkomen. En ik denk dat wij eigenlijk in Limburg misschien wel de enige sectororganisatie zijn die heel snel inspeelt op die noden, op de evolutie, op de bouwmarkt. Zowel de Confederatie Bouw als onze bouwbedrijven, maar ook de bouwsector in Limburg, staat immens onder druk. We hebben heel wat veranderingen. Veranderen vraagt moed. Niet alleen van onze organisatie, maar ook van onze bedrijven. En ik moet zeggen, we nemen in Limburg vandaag de dag ook de voortrekkersrol op in Vlaanderen. Want ze investeren immens in nieuwe processen, nieuwe mensen, nieuwe technologieën. Als organisatie hier in Limburg trachten we daar ook diezelfde voortrekkersrol te spelen binnen onze eigen organisatie op nationaal niveau, op Vlaams niveau. En we slagen daar eigenlijk zeer goed in. En we mogen daar ook best fier op zijn. Ik stel voor dat we daarop klinken op 100 jaar Confederatie van Limburg. School, gezondheid. En het is nog lekker ook. Ja.